Have your sins been washed away? Wow, I am so thirsty. I was so busy cleaning my house and now I need a drink of water. So I'm going to do that quickly and then we're going to start the lesson. Oh, yuck. You see that? That is gross. Oof. Sure, I'm glad I have a fresh cup here. I'm just going to get some water. Oh, that's much better. See, it's clean. Clean. It's very important. You know, the dirty cup reminds me of how we look to God before we're saved. It's just awful. It's full of sin. So the outside of the cup is clean. There's nothing dirty on the outside. It's all on the inside. So that's probably what it looks like when we've just got so much sin, but we try so hard to make ourselves look good on the outside. We do nice things. We go to church. We try not to be mean to our siblings, but there's still sin and we need help getting rid of it. But once we get Jesus to wash us all clean, we look like the clean water, the clean glass, clean inside and out. The Bible says that the only one that can wash away all our sins is Jesus. When he died on the cross, he shed his blood for us. How can you have your sins washed away? Admit that you are a sinner and have broken God's laws. Believe that Jesus died for you, and that is the only way to heaven. Realize that salvation is a free gift that cannot be bought or earned. Ask Jesus to come and save you and wash away all your sins. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Zijn dine Sünden weichgewascht? Ek zie zo thirsty. Ek het zo zeer schoon van die ook dat mijn ganze huis rein merken. Nu wil ik bloos een klein beetje goed aan dan wo we aanvangen. Oh, foei, kost het zijn? Ganz schwierig. Oef, maar ik kan nog een hier. Ganz rein. Zie, kost het zijn? Ganz rein. Oh, dat is veel beter. Fresh water is zeer goed. Weet je wat? Dit glas, dat heeft schwingt water erbij. Dat is ganz rein van buiten. Maar dan is het ganz schwingt. Ik geloof dat het krijgt als God aan zijn tijd. Ja, wie Jezus aan ons hart had. Waarom zei ik dat? Dus wenn we gaan alle soorten proeven te doen, gaat het naar Tjoek gaan en we kan vrienden andere mensen zijn. Maar wanneer we gaan alle soorten zin aan ons hart, dat immer schwinschen, dat krijgt wat God zijn deed. Hij kan ons hart ook zijn, mensen kan bloos buiten zijn. Maar wanneer we zijn rein gewaschen met Jezus in bloed, dan lopen we zo stil to God. Ganz rein, buiten ook binnen. Ons hart is ganz rein. Wo kannst du van Sünden rein zijn? Du måst toestaan dat du een zonde bent.
Vi moeten geloven dat Jezus heeft voor ons gestorven op het kruis en dat is de einzige weg om Himmel komen. Vi moeten dat ook geloven dat de eeuwige leven is een gave van God. Vi kan dat niemand verdienen. Wanneer Jezus vreemd is hij wat hij ganz rein van deze zin merken, hij wordt. Wat was niet van zinden ding, los op bloed van Jezus Christus. Waardoor kan ik zijn, los op bloed van Jezus Christus. So shine as God see was, neemt alle zinden weg. Train of the water kan, los op bloed van